Ik denk 5 seconden voor de start. Ik reed naar de startlijn toe en toen ineens kwam het in mijn hoofd op dat ik dacht, oh, als het nu maar niet een of andere hele slechte laatste ronde wordt. Natuurlijk een hele andere aanloop gehad dan al mijn jaren daarvoor. En daarnaast natuurlijk de operatie met mijn knie. Dus ja, ik wist eigenlijk ook niet heel goed wat ik moest verwachten. Natuurlijk kijk je wel een beetje naar de 1000 die ik heb gereden en wat je dan kan. Maar dat blijft toch altijd moeilijk inschatten op zo'n 1500. Ja, hoe hard ga je echt kapot? En dat viel uiteindelijk allemaal reuze mee. En ik reed een hele goede race. En ja, boven verwachting denk ik van waar ik nu sta. Dus daar was ik wel heel blij mee. Vlak voor de start. Ik had eigenlijk best wel een relaxed gevoel. Ik denk, nou ja, een beetje gezonde spanning is altijd goed. En net vlak voor de start, toen flashten allemaal dingen door mijn hoofd heen. De laatste keer dat ik een 1500 reed, was het OKT. Nou ja, dat eindigde natuurlijk niet zoals ik wilde. Dus dat soort dingen. Ik had in één keer allemaal rampscenario's in mijn hoofd. Dat ik dacht, dit moet ik echt even aan de kant zetten. En ik moet gewoon even weer opnieuw beginnen. Dus ik was ook wel heel blij met die valse start uiteindelijk. Want daardoor had ik even een reset momentje en kwam ik wel weer tot rust. Maar goed, dat ging uiteindelijk echt super goed. Ik kon heel steady rijden en natuurlijk, je gaat wel de verzuring in, maar ik ging echt niet helemaal nokkie, zeg maar. Dus dat was wel heel prettig. Dat gevoel van die verzuring, zeker zo specifiek op die 1500, dat kan je nergens eigenlijk nabootsen. Ook al doe je een tempotraining op het ijs of ga je intensief duurblokjes doen. Niks komt in de buurt van dat verzuringsmoment wat je op zo'n 1500 tegenaan loopt. Dus ja, letterlijk heb ik denk ik bijna 2 jaar dat niet meer gevoeld. Want een 1000 meter, je gaat ook wel kapot. Maar niet, je komt net niet in die fase waar je op een 1500 komt. Dus het was wel even zo'n moment van, oh ja. Zo voelde dat. Ja, nou ja, je vergeet hoe erg het is. En ik denk nu ook weer, als ik nu terugdenk aan gisteren, dan denk ik, ah, het viel best mee. Terwijl op dat moment heb je denk ik meer last en pijn daarvan. En een uur later ben je het alweer vergeten, zowat. Je moet wel voorzichtig zijn, het is nog lang niet goed. Ik merk gewoon dat ik nog spierkracht mis op rechts en dat heeft ook gevolgen dat ik gewoon nog wel nareactie heb, zeker na zo'n wedstrijddag. En ja, daar moet ik gewoon voorzichtig mee zijn. Ik moet wel mijn rust pakken op het moment dat ik die nog nodig heb. Het is niet dat ik nu ervan uit kan gaan, oké, ik rij hard, het is allemaal goed. Maar ik denk dat het wel heel veel perspectief biedt dat als ik dat dus nu echt onder controle kan krijgen en die pijn is straks echt weg, en ik kan dan dus echt volledig vrij uit schaatsen, dan kan het dus gewoon nog harder. En dat ik nu gewoon zo'n mooie basis al heb liggen, dat is gewoon heel erg fijn. Want daar kan je gewoon nu echt op verder uitbouwen. Ergens in je hoofd denk je wel van, oké, als ik 1,56 hoog rijd, dan doe ik het qua omstandigheden aanloop, denk ik dat ik goed op de goede weg zit. Dus daar zie je die tijd. Ik voelde eigenlijk naarmate de rit vorderde al wel dat ik een goede race reed. Dus dan is die tijd misschien uiteindelijk iets minder onverwachts, omdat je het wel tijdens het rijden voelt aankomen, zeg maar. Het is wel lekker om te bevestigen dat je misschien al wel beter bent dan dat je dacht. Dus dat is zeker, zeker geeft dat ook rust. Ik denk ook vooral voor mij rust en vertrouwen in de weg die ik natuurlijk ben ingeslagen. Want het is altijd een vraag, ja, ik doe nu volledig natuurlijk lange baan. En ik weet ook dat heel veel mensen wel hebben gezegd, misschien ga je het zo hard missen. Je bent daar natuurlijk opgegroeid. Misschien ga ik dat ook missen in de manier hoe ik rij. Maar goed, als ik zo op deze manier 1,55 kan rijden, dan ben ik niet bang voor wat er nog verder komen gaat.